voort, maar Isa. Nou, Vlaaks is dus heel vroeger hier altijd verbouwd in deze regio, omdat je zware klaaien moesten. Het is een beetje vanuit Delfzijl tot Onharlingen, daar waar het Vlaaks verbouwd. En dan verder in Noord-Holland ook wel weer Vlaams verbouwd. En dan kun je dus Vlaaks verbouwen voor de verfindustrie, voor de olie hoofdzakelijk. Want daar is het dus voor bedoeld. Het is net geschikt voor bakken en braden. En als je wat onder die stengel zet, onder die boeten kan, daar zit de vezel vast. En dat is dus het tweede product wat de boer dus verkeert koe. En wij laten dus hier even zien hoe die mensen dat in deze gebouwen, zodat dit nou is, het braakhak. Dit is dan bestaand braakhak van voor 1900. Ik zou je er even om je heen, maar kun je eens even meenemen, wat is hier al je te zien? Nou, we hadden dus al hier nog apparatuur wat ze dus meer dan 100 jaar geleden gebruikten om het Vlaaks te bewerken. Dus het is al hier schenkingen uit de boerderij, een beetje uit de beeldhoeken van Friesland. Daar hebben we dus echt die hele grote vlastelers en dat we in Greensland staan. En die hebben dus een schenkingen die en is in midden de 70 jaren is trouwens mensen die dus van begin 1900 weer is mijn overleg dwarsbelang. En de gemeente hadden zijn wat maken we hier met dit hak, want ja, het is van de gemeente. Wij broeken het van de gemeente, wij betalen ook in hier. Dus dat waren hoewel ik ook heel tevreden alleen een lietse bijdrage voor wat vaste kosten. Dus wij zijn als vrijwilliger weer pro deo al hier. We hoeven geen directeur salaris.